Van de middag maaien de eerste bewoners van de omliggende huizen van de Aarbaan de Pan in het centrum van Ljouwert weer naar haar huis. Om hoeveel mensen het giet is net bekend. Ook de helpacties voor de slachtoffers van de brand is overweldigend, zo zei de gemeente Ljouwert. Er krijgt de gemeente een heel soort vragen binnen van Dupierre. Er komt een benefietconcert voor de slachtoffers van de brand. Een tal muzikanten zullen op 3 november in Seelenskaaf optreden en de opbrengst van de optredens zullen dan gebruikt worden om de slachtoffers te helpen. Alve bands gaan haar meewerking al tas zijn. De 41-jarige vertochte in de Tjoekemarmoord bleef voor eerst vastzitten. Het lichaam van het slachtoffer werd op 20 juni vastboen en verbaand voen bij parkeerplak Oelesprong onder Tjoekemar. Een 41-jarige winkelman uit Amsterdam en zijn zoon van Santje hier binnen de vertochten. In de zaak werd ik nog een Roemeen zocht. Gert-Jan Verbeek uit Jobbegeer wordt de nieuwe trainer van FC Nuremberg. Dat had de Duitse club bevestigen. De oud-coach van AZ, Heerenveen, Heracles en Feyenoord wordt die presenteren. Daarna jouwt er zijn eerste training. Verbeek waart eind september onder concert door AZ. In Duitsland wordt er de opvolger van Michael Wiesingen die het dien kregen had. Na een warme dag met 20 graden komt er een buiige rein met een soort bewolking. Het wordt net koud, 15 graden. Monier nog een buiken, maar daarna droeg bij een temperatuur van 18 graden. Zinnen en bewolking wissel je elkaar aan.